Er wordt druk werken in Sterhuisterveen om de wadder zo gauw als mogelijk leveren te kunnen. Een tredde van de maar 24.000 stapelbedden worden maken in dit fabriek. Een prachtige wadder van €1 miljoen dat een stuk extra werkgelegenheid oplevert. Dat is een werk van ongeveer een jaar hier en we werken op dit moment met zo'n 8 man extra om de productie klaar te krijgen. Hoeveel bedden produceer je in een week? Wij produceren voor het komende ongeveer 1500 bedden in een week, maar het wordt straks waarschijnlijk wat rustiger, want het hangt ook af hoeveel asielzoekers het land binnenkomen. Het binnen wel 24.000. Het binnen minimaal 24.000. Kan er meer worden? Het kan er meer worden. AVEC, dat benammen ik luxe bedden maakt, levert ik bedden aan Defensie. En ik deze stapelbedden binnen minder comfortabel, maar met de wol onbepaalde eerste voldaan. Het moet sober wezen en humaan, het moet sterk wezen, het moet lang meegaan, maar het maakt niet een volle kostje. En daar voldoet het aan? En daar voldoet het absoluut aan. Want hun leven speelt hem al op het bed. Ze wijnen op het bed, ze zitten met zijn trein en met zijn fjouwen op het bed. Ze gebruiken het bed als bank. Voor de maaiwerkers van AVEC is het een mooie opdracht. Er komt heel wat werk achterwij, want het is behoorlijk arbeidsintensief. Ja, alles wat er hingt, dat hebben wij bewerken. Dat begint natuurlijk met de buizen die daar verderop binnenkomen. Dat beginnen we met zegen. En bijvoorbeeld die spiraalnetten die erin zitten. Ja, dat wordt helemaal weefd. Dus elk stukje dat krijgen we ter de hand. En als het hele proces dan klaar is, dan is dit het eindresultaat. Eind van dit jaar moeten alle bedden leveren wezen.